is de gasten de druk, hè. Dat is zo'n luie hond, hè. Ongelooflijk. Iedere keer werd zo'n sampletjes mee op het rijden en maar weer zoeken tussendoor. Maar nu loopt hem gewoon eerst eens piezen. En dan flink piezen. Ik wil minstens 4 minuten. Ja, dan gaan we even plaatsen, bier over en zo, en dan komen we dadelijk op terug. Dames en heren op de drums, Duncan Tilmans.
dat ik zo in die andere. Maar ik wil het in mij en in mijn landen. Oh, ik hou van ik wil meer als het liefje. Ik ben er dames en heren, Duncan Tilmans, wat een luie hond, hè, verschrikkelijk. En de hele ganse middag gezopen, echt onleuk. Nou, het rommel niet, nee, rommel niet. Dat niet dat ik middel geloof heb, besteed, maar ik heb er niks van. Maar ik hoef niet te doen. Shit, man. Goeiemorgen. Dus ik ga het even zien, dat doen. Pult. Hey,